De foto's van het oud-fabriek, oprichten in 1886 en in 1994 sluiten. Werken wie zo ongeveer het fabriek. Maar heel wat ontwikkelings van oprichting, vernijing en uiteindelijke sluiting. Het gebouw stiet er nog, maar had intussen heel andere functies. En nu is er dan het monument, met een oude tankstien uit het oud-fabriek. Ik vind het fijn dat ze er binnen nou. Het had heel lang worden voordat we ze komen binnen. Dat, uiteindelijk we een comité opgericht in 2003. Ja. Dus we zijn 12 jaar verder nou. Dus, en eindelijk is het zover dat te plakken. Er roept herinneringen op. Ja, wij hebben heel wat beleefd maar. Dus ik bedoel, ik heb zo wat 24 jaar gewerkt. Nou, en als ik nou die dingen zo, dus die onderste fabriek ik en dan die foto's van oprichters van de bond. Dan krijg je wel eens hier ik en alles, dus die had helemaal bijwerken. Het ene paneel vertelt de geschiedenis van het fabriek en de oren draagt 2 foto's van vakbondsmaaien van de eerste oeren. Die moesten erbij, vinden de oud-werknemers Andringa en de Vries. Werk is die wel bekend als een vakbondsbolwerk. Ja. Toen ik kwam werken ik bedoel, maar de vakbond die weer voortbij me. Ik had lid van de bond, dat is ook een verste omstelling hier. Het had lang worden voordat het monument er uiteindelijk weer. 12 jaar na de eerste plannen, omdat er maar net een goed plak voor worden koe. Maar nou hing het uiteindelijk weer op het plak dat de eerste plannen ik voor wien. Tjenoer het fabriek, midden in het dorp. Ken het beter toch? Elke een het uitzicht op hun en zij op het fabriek. Ja, en dat met de merken en zo en alles, er staat een feesttent hier. Dus ik benoem dan het feest direct voor. Dat worden meestal niet nog herinneren. Dus we hebben starten binnen oorspronkelijk in 2003. Dus om het hier onder de morgen te hingen, daar ben we dus uiteindelijk weer op uitkomen. Prachtig mooi. En het beeld precies uit wat we vregen hier. Van de middag is het monument officieel openen.